Ik ben Yahya Boussaku, 19 jaar oud. Ik ben een buitenspeler. Links of rechts maakt niet echt heel veel uit. Ik hou van de bal in mijn voeten, maar ik kan hem net zo graag ook diep krijgen. Vind ik geen probleem. Ik ben begonnen bij Laakkwartier op jonge leeftijd. En ik voetbalde daar toen tot de D. En toen ben ik vandaar naar Haaglandia gegaan. En daar heb ik gevoetbald tot de B en toen ben ik naar Den Haag gekomen. Eerlijk gezegd geloofde ik er zelf eigenlijk nooit in om profvoetballer te worden. Ik dacht daar niet echt aan. Maar toen het kwam, kwam het en ging ik er vol voor. Sindsdien is het alleen maar goed gegaan. In februari 2017 tekende ik mijn eerste contract bij ADO Den Haag. En daarna nog nu in 2019 weer een contract tekenen. Heel mijn familie erbij. Dat ze erbij zijn op zo'n mooi moment, dat maakt het allemaal nog mooier en nog specialer. Ik haal steun en kracht uit mijn familie. Ik heb een moeder die echt elke dag voor me klaar staat en die me helpt bij alles, sinds jongs af aan. Nasser zie ik echt als een broer van mij. Buiten voetbal ook om, helpt hij me met veel dingen. Hij heeft veel ervaring in dit vak en daarmee helpt hij me ook heel erg. Ik kan alles aan hem vragen en dat doe ik ook. Op de dag van mijn debuut had ik het eigenlijk niet verwacht, maar ja. Onverwachte dingen vind ik altijd het leukst, dus het kwam voor mij echt perfect uit. Toen kwam de trainer naar me toe en die zei tegen mij van als Aaron Meijers eruit gaat, dan moet ik hem back brengen, maar als die erin blijft, dan kan jij erin komen. Dus toen hij dat zei, was het echt een goed gevoel en hoopte ik er natuurlijk op dat hij erin bleef. En dat was ook zo, dus toen kwam mijn moment. Dat moment is echt dat prachtige moment wanneer je in het veld loopt en dan zie ik al die toeschouwers, al die fans. En dat maakt me echt blij, want als ik zo kijk voordat ik bij ADO voetbalde, dat is 3 jaar geleden. Dat is niet zo lang geleden, toen zat ik daar zelf. 3 jaar later gebeurt het gewoon, dus dat is echt een droom die echt uitkomt. Ik ben ook wel eens fans die erbij stonden tegengekomen bij de kapper of ergens in de buurt. Dan zeggen ze ook dat ze willen dat ik laat zien wat ik kan op het veld. Daarom laat ik ook een hartje zien met mijn handen, uit waardering en liefde. Ik krijg echt een prachtig gevoel als ik dat groen-gele shirt aandoe. Ja, ik voel me echt aangenees omdat ik hier gewoon ben geboren. Ik woon hier al heel mijn leven, dus de warmte en hoe iedereen met elkaar is hier zo, is gewoon prachtig. Mijn droom is om echt zo ver mogelijk te komen. En dat kan alleen door alles bij ADO Den Haag eruit te halen. Mijn volgende stap is hopelijk vast bij de selectie. En dan laten zien op de trainingen dat ik meer speelminuten moet krijgen en dat ik er helemaal klaar voor ben.